Ik ben er klaar voor, ik zal in klimmen. Het is heel heavy, jongens. Die ballon van Simmer in Friesland voor de top is hartstikke leuk, ja? Hartstikke leuk, houden we niks op, hoor. Brechtje, vlechtje, stil omheen. Woe! Dat gaat soepel. Alleen nog blauw, hè? Alleen nog blauw. Nog een hele meters de lucht in. Brechtje, vlechtje, hoe is het uitzicht er? Man, oh man. Wat een kracht in de voeten. Ze is er al haast. Die nog een meter zo snel omheen. Woe! En ze heeft het dan bereikt. De laatste stap. Woe! Brechtje, vlechtje. Woe! Nou, Kirstie, liet ik hier. Nou, vet wie het. Oh, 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 oh. Nee, ik ga het leven. Hoe wie het? Ik ben helemaal van de post. Ik ben helemaal van de post. Maar ik ga die in. Woe! Maar Simmer in Friesland.